Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de eerste dag van de zaak Themis achter de rug is. Dat was afgelopen maandag. Toen stond Irvin Nutuwawu voor de rechter. Die rechtszaak die wordt gehouden op de marinebasis Parera. En er is 14 dagen voor uitgetrokken. Hij wordt beschuldigd van heel veel zaken. Betrokkenheid bij verschillende moorden, drugsmokkel, wapensmokkel, witwassen van geld. Na de break kunt u een deel zien van wat de rechter heeft gezegd aan het begin van de zaak. Dat geeft goed weer wat er allemaal verwacht kan worden de komende periode. Wat in ieder geval besproken is de Hato-shooting. Die zou zijn uitgevoerd op opdracht van Nutuwawu. Ook is er gesproken over de dood van zijn vriendin Latoya in Sint Maarten. Maar wat er naar voren kwam, en ook uit afgeluisterde telefoongesprekken, is dat er weinig respect is voor het leven van andere mensen. En Nutu zelf die heeft laten weten dat hij geen crimineel is, maar een rapper. En dat hij niks te maken heeft met al die zaken. Blijf kijken, dadelijk meer over deze zaak. Uit het rapport van SOAB blijkt dat er bij ADC een cultuur van angst heerst. Dat schrijft de Extra vandaag. De meerderheid van de medewerkers van ADC heeft over het algemeen weinig problemen met de directe communicatie met hun algemeen directeur. Maar er zijn mensen die vinden dat ze onvoldoende vrijheid hebben om beslissingen te nemen. Ook is er sprake van een gebrek aan vertrouwen. En binnen sommige teams wordt aangegeven dat de taakverdeling onduidelijk, oneerlijk of inefficiënt is. Er gaat veel mis in de relatie ook met het managementteam en de directie. En uit het rapport van de SOAW wordt onder meer gezegd dat de communicatie van de directeur wordt omschreven als beperkt, afstandelijk of eenzijdig. En ook wordt er vragen gesteld over vriendjespolitiek, ongelijke behandeling en een gebrek aan erkenning voor inzet. Het parlement wil op tijd vergaderen. Dat heeft de nieuwe voorzitter, Virginio Braunbeel, laten weten. Dat zei hij onlangs tegen minister Silvania, die een half uur te laat kwam voor een vergadering. Hij gaf als reden aan dat er een jongen in een rolstoel hem had benaderd net toen hij bij het parlement arriveerde. En hij kon die jongen niet weigeren. Hij heeft hem geholpen. Maar de statenvoorzitter heeft begrip voor de uitleg van de minister, maar vindt dat de vergaderingen van het parlement, zeker nu het nieuwe parlement zitting heeft gekregen, op tijd moeten beginnen. Dat betekent dus ook dat de ministers op tijd moeten komen. MAN en PIN vragen vergadering aan. De fractie van de MAN en PIN wil meer duidelijkheid over de situatie voor jongeren uit Curaçao die zijn benadeeld in de zogenoemde toeslagenaffaire in Nederland. Ze willen dat het parlement dat er een vergadering wordt gehouden in het parlement, waarbij ook de vaste commissie voor sociale ontwikkeling, arbeid en welzijn aanwezig is. En de directie van de Minorities Foundation. Die heeft 15 mei een brief gestuurd naar het parlement, waarin aandacht wordt gevraagd voor het aantal jongeren uit Curaçao dat slachtoffer is geworden van dit schandaal. Deze toeslagenaffaire begon al rond 2005. Het betreft ongeveer 26.000 ouders die door de Nederlandse Belastingdienst onterecht als fraudeurs zijn bestempeld en soms tot tienduizenden euro's onterecht moesten terugbetalen. Huis en auto beschoten in Caya Bailarín. Dat gebeurde maandagnacht, iets na 1 uur moest de politie uitrukken naar deze straat. Het gebeurde na melding van een schietincident. Bij aankomst begrepen de agenten dat kort daarvoor inzittenden van een auto waren langsgereden en meerdere schoten hadden gelost in de richting van de woning. Bij het incident raakte een voertuig doorzeefd met kogels. Ter plaatse zijn enkele hulzen, de auto en een scooter in beslag genomen. Botsing tussen 2 auto's op Santa Rosaweg. Dat gebeurde gisteravond in de avonduren. De vrouwelijke bestuurster van een auto van het merk Toyota reed in de richting. Toen zij reed op de weg toen zij plotseling in een kuil aan de zijkant van de weg terecht kwam. Dat is ter hoogte van Akkerman en het is zeker niet de eerste keer dat daardoor ongelukken zijn ontstaan. De auto kan dan moeilijk nog verder rechtdoor rijden. Ze verloor de controle over het stuur en botste frontaal op een SUV die uit de tegenovergestelde richting kwam.
Politie en ambulance arriveerden ter plaatse om hulp te verlenen. De bestuurster is nagekeken en ze werd doorverwezen naar haar huisarts voor verdere medische behandeling. Kranslegging bij buste John Kai Winkel. Dat gebeurde gisteren in het kader van 96 jaar VKC, Vrijwilligerskorps Curaçao. Het was een indrukwekkende kransleggingsceremonie waarbij onder meer de gouverneur, mevrouw Lucille George Wout, aanwezig was, maar ook de commandant der zeemacht in het Caribisch gebied en onder meer luitenant Roger Gibbes en natuurlijk familieleden van Winkel en parlementariërs. John Kai Winkel is de oprichter van het Vrijwilligerskorps Curaçao 96 jaar geleden en elk jaar wordt dit herdacht met een ceremonie bij zijn borstbeeld bij Fort Amsterdam. Tijdens de ceremonie werd ook stilgestaan bij de geschiedenis van de aanval op Fort Amsterdam bijna 100 jaar geleden en de reden waarom het militaire korps werd opgericht. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We hadden het net al over de zaak Themis, waarbij Irvin Nutuwawu terecht staat. En we hebben beelden van deze zitting, die wordt gehouden in de militaire basis in Parera. En u kunt kijken naar het begin van de zaak, waarbij de rechter uitleg geeft over wat we allemaal kunnen verwachten en welke zaken allemaal naar voren zullen komen tijdens de zaak Themis. Gaat u zitten hoor. Vandaag begint dan de strafzaak tegen u. De strafzaak, dat betekent dat u verdere vragen niet hoeft te beantwoorden. Wel goed opletten. Oké, meneer. Nou, ik zal even kort uiteenzetten wat we gaan doen de komende dagen. En daarna kom ik ook nog bij de andere partijen terecht. Vandaag begint dan, en voor u eindelijk, de inhoudelijke behandeling van de strafzaak tegen u. En dit onderzoek maakt deel uit van het omvattende onderzoek Themis. En in dat onderzoek Themis zijn de afgelopen jaren al meerdere personen voorgekomen. Zowel in eerste aanleg als ook in hoger beroep. En meerdere zijn voor meerdere feiten al veroordeeld. Het zit al meer dan 2 jaar vast op verdenking van een groot aantal feiten. Daar gaan we het over hebben. Vandaag en morgen wil ik met u het dossier bespreken. Het dossier is heel groot geworden. U ziet daar die kast staan, is vol met het dossier. We zullen ook niet alles kunnen bespreken. En ik ben vooral benieuwd naar wat u te zeggen heeft op de verdenkingen. Tot dusver bent u een paar keer gehoord. U heeft wel wat verklaard, maar nog niet zoveel. En u heeft gezegd, bij de rechter ga ik meer verklaren. De officieren van justitie aan die kant zullen zo dadelijk nog eens voorhouden wat de precieze verdenking is. En ik vat het als volgt samen. U zou hebben deelgenomen, leiding hebben gegeven aan een criminele organisatie. En dat wordt beweerd dat dat de No Limit Soldiers zou zijn.
U zou betrokken zijn bij de Hato-shooting in 2014. En u zou betrokken zijn bij een aantal liquidaties van personen die mogelijk verbonden zijn aan een andere groepering, namelijk de BVC, de Buena Vista City. En dat is een groepering waarvan wordt gezegd dat hij in oorlog leefde met de NLS. Naast die Hato-shooting is nog een aantal andere liquidaties en pogingen daartoe aan u te lasten gelegd. In de vorm van uitlokking, in ieder geval betrokkenheid erbij. En dat zou, zo wordt in ieder geval beweerd in het dossier, zijn uit wraak op de moord op uw vriendin Latoya Flanders in november 2015. Dan hebben we ook nog een paar drugsfeiten. Die komen uit het onderzoek Sparrow. En daar zullen we later over komen te spreken. Dat is maandag en dinsdag. Dus vandaag en morgen. Nou, er loopt iemand over het dak, denk ik. Woensdag zal er geen zitting zijn. Donderdag is het requisitoor gepland met een mogelijke uitloop op vrijdag. Mocht dat in 1 dag afgerond zijn, dan zullen we met de advocatuur kijken of we op vrijdag al kunnen beginnen met pleidooi, maar anders wordt dat maandag en dinsdag. Volgende week woensdag is er weer een vrije dag. En volgende week donderdag besteden we aan re en dupliek. Dat wil zeggen, de advocatuur en het Openbaar Ministerie kunnen nog eens op elkaars visie reageren. En dan komen we langzaam richting het einde. En dan zullen we ook een datum bepalen waarop de zaak wordt gesloten. En zoals het er nu naar uitziet, is het streven dat er ergens in de 3e week september uitspraak zal worden gedaan. Dan zijn er nog nabestaanden met wat vorderingen van benaderde partijen. En daar komen we morgen over te spreken, nadat ik met u de persoonlijke omstandigheden heb besproken. Dan gaan we nu naar Aruba, want de Veiligheidsdienst al daar heeft uitleg gegeven. De Veiligheidsdienst heeft een toelichtend document gepubliceerd over het proces van veiligheidsonderzoek. Het heeft allemaal te maken met de screening en de formering van het nieuwe kabinet op Aruba, waarbij Mike de Mesa niet door de screening kwam. Hij is later naar de rechter gegaan en de zaak hangt nog een beetje in het midden. Maar volgens de dienst is het veiligheidsonderzoek geen geheime operatie met afluisterpraktijk of iets dergelijks. En eigenlijk gaat het ook altijd over zorgvuldigheid en discretie. Maar toch hebben ze uitleg gegeven dat de zaak enerzijds gewoon volgens de regels is verlopen. En dat er niks stiekem is gebeurd. Maar dat iedereen volgens deze screeningswet aan bepaalde voorwaarden moet voldoen. Meer laadpalen van TUI op Bonaire, die werd deze week geopend op de Chocogo Dive and Beach Resort. is een nieuwe laadpaal en dat is al de 3e van de 10 die er op Bonaire komen. Maar als je helemaal kijkt naar de ABC-eilanden gaat het om 55 laadpalen die TUI in samenwerking met DINAF installeert. Dus een heel netwerk van 15 op Aruba, 10 op Bonaire en 30 op Curaçao. En dat zijn grote aantallen en daarmee wordt elektrisch rijden volgens TUI makkelijker gemaakt en gepromoot. Dan is Alida Francis blij met de E8-netwerk. Die werd eind vorige week getekend. De BES-eilanden en de 5 Nederlandse Waddeneilanden gaan meer samenwerken. Het gaat dus om Bonaire, Sint-Eustatius en Saba en de burgemeesters van Texel, Vlieland, Ameland, Terschelling en Schiermonnikoog. Onder de werktitel E8 hebben ze een intentieverklaring ondertekend. En Alida Francis, de gezaghebber van Stesia, heeft al laten weten heel blij te zijn met de samenwerking met de Waddeneilanden. Juist omdat er heel veel zaken overeenkomen voor een eiland, weliswaar in het koude Nederland, dichtbij Nederland, of een eiland in het Caribisch gebied. Maar de gezamenlijke kennis kan goed worden ingezet, aldus Francis. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws. De president van Venezuela, Maduro, beschuldigt de president van El Salvador, Bukele, van het plegen van misdaden tegen de menselijkheid. Nicolás Maduro heeft fel uitgehaald naar zijn Salvadoraanse ambtgenoot. Hij heeft hem ervan beschuldigd misdaden tegen de menselijkheid te plegen. En hij deed deze uitspraken nadat het hoogste gerechtshof van El Salvador een verzoek van Venezuela had afgewezen om op te treden namens de 252 Venezolaanse migranten die door de Verenigde Staten zijn gedeporteerd en momenteel vastzitten in El Salvador.
Maduro noemde de Venezolaanse Nayib Bukele een verachtelijk monster en vergeleek hem met een Netanyahu, verwijzen naar de Israëlische premier. Venezuela vindt de uitspraak van het Hoge Rechtshof in El Salvador schandelijk en noemde het een vertragings- en ontwijkingsmanoeuvre. De zaak wordt zeker vervolgd. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden. En dat doen we morgen weer en ik hoop dat u er dan bij bent. Het allerbeste, tot ziens, dag.